Goedenavond, dit is Zeeland Nu van zaterdag 27 maart. Neem gekleurde bloemen mee. Dat was de wens van de familie van Ischelle van der Velde uit Oostburg. De 29-jarige vrouw werd ongeveer een maand geleden na een lange zoektocht vermoord gevonden. Vandaag werd in het Mauritshof in IJsendijke afscheid genomen van Ischelle. Niet alleen door haar familie, maar door vele anderen. Wat vandaag gebeurt is dat er alle mensen die in de afgelopen tijd betrokken zijn geweest rondom de verdwijning en uiteindelijk het overlijden van Ischelle, die kunnen hier afscheid nemen. Mensen die dat willen. De familie zit hier achter binnen in de zaal. Kist vol met rozen en helemaal bedekt. En dan zeg je ja, dat is ook Ischelle. Ischelle was ook een hele lieve, leuke meid. De zaak rond Ischelle heeft Oostburg en omgeving wekenlang in zijn greep gehouden. Een vrouw uit Aardenburg wordt verdacht van haar moord en zit voorlopig in voorarrest. Daar word je heel koud van binnen. Dat je denkt, jongens, dit is zo onmenselijk, zo oneerlijk. Dat mag eigenlijk nooit gebeuren, zoiets. Maar het gebeurt. Na het afscheidsmoment binnen vormden de belangstellenden buiten een soort erehaag langs het begin van de route naar het crematorium in Terneuzen. Het Volkswagenbusje met erin de kist van Ischelle werd begeleid door muziek en ging door het dorp, waar ook veel mensen haar een laatste groet brachten. De familie en vrienden van Ischelle hebben daarna in Terneuzen in besloten kring afscheid genomen. Thijs en Anoushka Melieste krijgen voor hun restaurant Melieste in Wolvaartsdijk een Michelinster. Vanmorgen werd ontdekt dat in de officiële app van Michelin is te lezen welke restaurants maandag, tijdens de online bekendmaking vanuit De Lamar Theater in Amsterdam, 1 of meerdere sterren krijgen. Dan wordt ook bekend of er sterren verdwijnen bij Zeeuwse restaurants. Een extraatje voor de bezoekers aan de Zeeuwse Milieustraten vandaag. 2 zakken compost. De landelijke compostdag werd dan wel afgelast. In Zeeland ging hij gewoon door. Veel milieustraten is het heel druk en daar is de afstand houden moeilijk. Maar goed, wij doen dat doseren met verkeersregelaars. En ja, dan kunnen we dat eigenlijk prima regelen. Dus wij kunnen die compost gewoon uitdelen. En we willen eigenlijk een bedankje uitdelen aan de mensen die hun afval komen scheiden. En juist specifiek voor de stroom-GFT-afval, waar die mooie compost van gemaakt kan worden. Van de actie maakten veel mensen gebruik, zoals hier in Hulst. Je weet gelijk wat ermee gemaakt wordt en gedaan wordt. Gewoon mooi meegenomen toch? Leuke actie toch? Ja, voor in de tuin uiteraard, voor die nieuwe beplanting. Meneer, u neemt gelijk 4 zakken mee. Voor de buurvrouw, die is 89, dus die komt er niet meer om. De Zeeuwse Pioniersprijs is dit jaar via een livestream uitgereikt. Criteria zijn dat de winnende persoon, onderneming of organisatie zich onderscheidt en een positief beeld geeft over Zeeland. Q Aviation ging er met de winst vandoor. Wij maken verlichting voor heliplatformen, helihavens, vliegvelden en eigenlijk alle verlichting die met luchtvaart te maken heeft. Het bedrijf had niet verwacht dat ze de prijs zouden winnen. Het is altijd lastig om over jezelf te zeggen van wauw, we zijn een perfect bedrijf, we zijn jong, we zijn groeiend. Maar dat het ook erkend wordt dus, als pioniersprijs van Zeeland, dat had ik zelf nog niet verwacht. Natuurlijk wel van gedroomd afgelopen nacht, maar dat we dan ook nog winnen, dat is echt geweldig. De publieksprijs ging naar het jonge bedrijf Zeeuwse Zouten, dat ambachtelijk Zeeuws zeezout maakt. Weet je, ik ben dan een beetje nederig, we komen net kijken. En ik vind als we na een jaar al de publieksprijs mogen winnen, dan kan ik alleen maar zeggen dat ik er vreed gerols op ben. Ja, want ik denk belangrijk, zeker in deze tijd, om te weten dat de zout niet uit een potje komt. Ons zout komt wel uit een potje, maar de oorsprong van ons zout is de Oosterschelde. En we willen daar graag die verbinding mee blijven leggen. Een lege bar, lege kapstok en lege stoelen. Vanwege de coronamaatregelen wordt er al maanden niet gekookt in Resto van Harte in Middelburg. Een restaurant waar mensen die eenzaam zijn anders samenkomen om te eten. De lange sluiting eist zijn tol. Wij zijn natuurlijk een van de spelers tegen eenzaamheid. En voor die mensen is het, hebben ze ook wel aangegeven de vorige avonden, dat hoe eerder we open gaan, hoe beter. Dat er niet gekookt wordt, wil niet zeggen dat er helemaal niets gebeurt. Het statiegeld van de flessen die worden ingeleverd bij de supermarkt in Middelburg gaat in een speciale bus en uiteindelijk richting Resto van Harte. Een welkom steuntje in de rug voor als het er wel weer mag. Ja, het enige wat tot nu toe belangrijk is, van wanneer kunnen we gewoon weer open gaan en kunnen we iedereen weer ontvangen. De statiegeldflessenactie loopt nog tot eind van deze maand. Je moet weerbaar zijn, juist als het moeilijk wordt. Het is een judo-spreuk die zeker van toepassing is op sportschool Geelhoed.
Trainer Tony Mulder zorgt er namelijk voor dat zijn leerlingen zelfs in coronatijd aan de slag kunnen. We waren al bezig op andere locaties in Zeeland om toch zoveel mogelijk maar lessen te kunnen geven. Want ja, onze klanten, onze leerlingen betalen hun lesgeld gewoon door. En ja, als je dan geen les krijgt, voelde dat voor ons als organisatie niet heel tof. Dus we hebben alles op alles gezet om op al onze locaties onderdak, zoals je ziet, les te kunnen geven. En dat is hier gelukkig ook gelukt. In Middelburg wordt er getraind op het Damplein, waar een toevallige passant zomaar getuige kan zijn van bijzondere taferelen. Maar hoe bevalt dat nou, judoën in de open lucht? Ja, we krijgen ongelooflijk veel leuke reacties. Dus op dat vlak zou ik zeggen, het bevalt hartstikke goed. Heel leuk, want hier woon ik ook heel dichtbij. En binnen is het wel heel heet, maar soms is buiten iets frisser. Maar als ik echt de keuze mag maken, alsjeblieft gauw weer de les in de echte zaal. Tot het weer mag, blijven ze bij sportschool Gilhoed in ieder geval in vorm. Maar deze ervaring zal zijn jonge judoka's nog lang bijblijven, denkt Mulder. Wij zeggen altijd alles is judo en judo is alles. En daar horen ook gewoon levenslessen bij. Gewoon niet opgeven. Nou, dit is ook een kwestie van niet opgeven. Dus je blijft zoeken naar mogelijkheden om te kunnen doen wat je gaat doen. Dat is in het judo zo, dat is in het leven zo. En dan is practice what you teach. Dan moet je gewoon ook laten zien van, hey, we doen er alles aan om te kunnen doen wat we het liefste doen. Het was een echte doorwaarde dag bij het begin van het weekend met een flinke windkracht 5 tot 6 en dat maakte het behoorlijk fris, ondanks de felle zon en de paar stapelwolken die snel voorbij kwamen. Het is vanavond ook meestal helder, maar vannacht komt er uit het westen wat meer bewolking en mogelijk valt er later een drupregen uit. Dat kan ook morgenochtend, dan is het meestal bewolkt en een beetje grijs met kans op een kleine bui. In de middag en morgenavond zijn er soms meer opklaringen, maar er blijft vrij veel bewolking. De temperatuur krabbelt iets op met 11 tot 13 graden, maar er staat nog windkracht 4 tot 6, morgen uit het zuidwesten. Na het weekend neemt de wind dus af en komt een hoge drukgebied uit Frankrijk dichterbij. Maandag is er al veel zon en zal het zo'n 12 graden zijn aan zee tot 16 landinwaarts. Dinsdag is met een zwakke tot matige zuidenwind 17 tot 20 graden mogelijk. Daarbij is dan wel kans op zeewind en woensdag zal de wind gaan draaien naar west tot noordwest. Dat geeft al iets lagere temperaturen. En eind volgende week is het dan weer een stuk kouder met maxima van 7 tot 10 graden. En tot zover. Meer nieuws vindt u natuurlijk ook op omroepzeeland.nl of in onze app. Nog een fijne avond en tot zo anders bij het weekoverzicht.